Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Kijkers van Cultuur TV, ik ben vandaag hier aan de Gemene Landsweg met heel veel militaire wagens, pansters, olietankers, automatische geweren. Nee, Suriname gaat niet op oorlog. Er zijn heel veel ex-militairen vandaag hier aanwezig. Ook militairen die vandaag een wandelloop zullen hebben. Om respect te tonen aan hun veteranen of ja, ex-militairen. Cultuur TV is vandaag hier aan de Gemene Landsweg om u te brengen en ook u te laten zien hoe het aan toe gaat hier in Suriname. Met de verschillende eenheden van de militairen, de landmacht, luchtmacht, watermacht, Karkon. Ze zijn vandaag allemaal hier en wij gaan u laten zien hoe het aan toe gaat. Daar hebben wij ook de minister van Defensie. De minister van Defensie, de huidige minister, de nieuwe minister die geplaatst is, de heer Uriket Ramsaran.
kijkers, natuurlijk Veteranendag. Ook de veteranen worden herdacht hier in Suriname voor al hun bijdrage bij het kazerne, militair zijn. Ja, de verschillende oorlogen hier in Suriname. Ze zijn niet vergeten. Ze zijn er hier vandaag. Je ziet ze zo. En hier komen de veteranen aan. Zien jullie je opa, je oma, je neef, je oom? Zetten jullie in de comments en stuur de groetjes natuurlijk toe naar je familielid. Natuurlijk kijkers, Veteranendag vandaag. Niemand wordt vergeten. Daar hebben we de minister die ook de groetjes doet aan de veteranen. En ook daar is voor deze hele ceremonie.
Dus daar hebben wij minister Rijkert Ramseren van Defensie natuurlijk weer. Veteranendag. Ik zeg het weer. Zie je opa, je oom en je neef of een familie dit van je. Vergeet niet, commenten laten, groetjes te sturen. Dit is Culturo TV aan de Gemeenlandsweg bij Mimriboeku Kazerne. En ook ik heb je op de hoogte gebracht van deze Veteranendag. Daar gaat de minister. We zien nu bij de volgende. Prophetessa Productions. I don't know you, what the fuck you won't say to me. I'm telling you, don't play with me. You'll get body on the ground, it's okay with me. I make examples so niggas don't play with me. You'll get I make the bed rock like I'm on a yacht. Shit, citation, think quick, lick my cockpit. Times money, check my tourbillon movement. I'm rich, bitch. I say move, you get the move. Xyla-Care is natuurlijke self-care, geïnspireerd op de rijke kruidenkennis uit onder andere Suriname. Voor vrouwen die willen herstellen, ontspannen en in balans komen in elke fase van het vrouw zijn. Of je nu net bent bevallen, je cyclus wilt ondersteunen of gewoon goed voor jezelf wilt zorgen. Xyla-Care is er voor jou. Onze pure kokosolie is perfect voor de tere babyhuid en de verzorging van moeders. Onze theesoorten en vaginale stoomkruiden brengen rust, reiniging en herstel. Gun het jezelf. Of geef het liefdevol cadeau aan iemand die het verdient. Xyla-Care. Pure aandacht met de kracht van de natuur. Bezoek onze website op www.xyla.care en volg ons op Instagram en Facebook. Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar weet u wat u onheilig staat? Mr. Pebble Banger.